Schuttersbond Juliana bestaat uit verenigingen uit Noord- en Midden-Limburg. Elk van die schutterijen bestaat uit gepassioneerde leden waar het schuttersbloed door de aderen struimt. Wij zien die personen. We maken kennis met ze in het schuttersleven. Ik ben Ger Helders, bijna 69 jaar oud, lid van de schutterie Sint Martinus hier in Maasbree. Vroeger van Sint Hubertus Kessel en Sint Anna Maasbree. Jaren lid van de 24 jaar bestuurslid geweest van de Schuttersbond Juliana. 9 seizoenen of 8 bestuurslid van de OLS-federatie. Ja, dat zijn een beetje zo'n dingen die ik voor de schutterie heb gedaan. En op dit moment ja, blijf ik dat allemaal volgen. Vroeger een overgewicht was er een Kesselby en een andere overgewicht was er een Roggelby. En dan blijf je dan toch een beetje naar kijken, wat zien die aan doen of wat is dat allemaal. Ja, en op een gegeven moment komt ze er zelf erbij. En toen moesten ze hier in Maasbree een bordjesdrager hebben. Dat is mijn zoon toen bordjesdrager geworden. Ja, en zo is dat een beetje ontstaan. En dan op een gegeven moment vragen ze zich voor een bestuursfunctie en ja, dat langzamerhand komt het einde naar de hanger. Het schutterswereld, het mooie daaraan is zeker de historie, maar ook die verbroeding onder elkaar. Als ze net als een bondviers is, dan zitten ze allemaal samen op dat bondviers. Of met OLS, dan staan ze daar. En op een gegeven moment zitten mensen uit Bellengebieden of zoiets, of een Europees schutterstreffen. We zijn bijvoorbeeld in Peine in Duitsland. Op een gegeven moment, ik liep er met mijn blauw pak aan. En die Polen en zoiets, die waren allemaal dat groene gewend. En op een gegeven moment, die kwamen in deze kerk en toen die allemaal met mij op een foto. Ja, dat is toch chic als ze zo iets doen. En ook dan is een ganse verbroedering. Je zit ze aan een tafel en dan komen gewoon mensen uit Oekraïne of zo, die kwamen gewoon bij je zitten met zelf ingemaakte augurken. En dan moesten er, en delen ze die allemaal uit en dat is gewoon één verbroedering, dat is één familie. En dat is het schoon aan de schutters zien. Als ze eenmaal bezig zijn en die weten dat ze een beetje ergens voor in wil zitten, dan vragen ze zich vanzelf weer voor het volgende aan. Dus zo blijft dat aan het gaan. Schuttersbond Juliana heb ik 24, ik heb eigenlijk eerst de 24 volgemaakt. Maar toen moesten we opvolgers, waren we al langer aan het kijken, weer volgt je het op. Als ze straks in de groetjes. En toen kwamen we bij Peter Relou uit Grubbevors en Christopher Lier, die wilden dat wel samen doen. Dus ieder de helft van dat, wat ik alleen, ieder pakte zeep samen op. En ik denk, nu hebben we de kans. En toen waren 24 jaar. Ik denk, die 24 mag je echt niet vol. Nu de kans er is, nu gaan ze ook gelijk stoppen. En die twee voor dat kerkje spannen. Ja, dat is me goed bevallen. En ook te zien wie die twee het aanpakken en wat die allemaal doen. Ja, dat is gewoon geweldig. Dat is fijn voor de schutterswereld. Laat het smaken. Ja, de schutterswereld heeft eigenlijk nodig, maar daar zien we ook hier in deze bond heel goed mee bezig, dat we meer jeugd erbij krijgen. Dus, en dat wordt ook heel erg weg. Ik heb dat toen nog alle ondersteuning gegeven voor dat hier in de bond op te bouwen en werk aan te maken. En nu wordt dat van de OLS-federatie ook steeds meer ondersteund dat er jeugdleden bij kunnen komen, dat er ook activiteiten zijn voor de jeugd. En we hebben nu pas ook hier bij de bond een nieuwe secretaris, Veerle van Zadelhof. En die Veerle die zit heel veel in het jeugdwerk. En die jeugdcommissie die is ook heel actief. En dat is ook met bondfeest, dat is overal met druk. En nu gaan ze een jeugdkamp organiseren. En dat zijn toch dingen waar ze van zeggen, dat lijkt me voor de jeugd wel leuk. En hopelijk trekt dat de jeugd aan. Maar hier zien ze zelf, ook hier bij de vereniging, we hebben een paar jeugdleden erbij. En die kunnen heel goed schieten. Ja, dan doen ze die mij schieten en dan gaat dat al gelukkig ook nog goed op de vierste. Dus, dat zijn de foto's van de koningen van de 2009 en 2011. Dus Martinus staat er in principe eigenlijk ten opzichte van andere verenigingen heel geweldig goed voor. We hebben hier een prachtig terrein, een prachtig lokaal.
een lokaal zelfs waar ze van zeggen, ja, dat is een van de mooiste van die alle schutterieën hebben. En ook de mensen die erbij zijn, die hebben ook als er ooit gesloopt moet worden of ooit deze actie is of zoiets, die zijn allemaal hier betrokken bij de vereniging. We hebben pas een uitvaart gehad hier, nou dat was echt geweldig, en ook hoeveel leden dat er dan aanwezig zijn. Maar daar hebben we ook alles voor gedaan om de eervol afscheid te nemen van een lid. En dat vind ik zo fijn dat dat allemaal binnen de shutterswereld kan. En ook mensen die immers verleren, die staan niet alleen, die blijven normaal gesproken als die bij de schutterie zijn, ja, dan werden die opgevangen. En, ja, dat is de schutterie. Er zien verangeren.